pastor, essa aqui também é plataforma de igreja. Want dit wordt de platform van het gemeente. Essa aqui é fundamento de igreja. Want dit is de basis, de fundering van de gemeente. E já aqui tem crescimento. En vanuit hier gaat er groei komen. E você agora quando você tem crescimento, En wanneer er groei moet komen, nós vamos ter pilar, hebben wij pilaren nodig. nós vamos ter de hoekstenen En we hebben ook hoekstenen nodig para nós construir. om daarop te bouwen. Não diz o pilar como botar mira. Niet alleen maar een pilaar die jij ziet, Para você vou pensar, niet de pilar. maar zeg tegen degene naast jou, ik ben de pilaar. Cada expressivo e Kijk encaixado. eraan, je moet het goed uitdrukken. Niet de pilar que Deus também usa. Ik ben de pilaar die God gaat gebruiken. Para botar o pilar, Maar om de pilaar te zijn, nós vamos divorciar alguma situação de nossa vida. moeten we ons scheiden van bepaalde situaties in ons leven. E marathon chama Een marathon heet entrega de situação catastrofal. de overgave van de situatie die jou tegenhoudt. De marathon não para. In een marathon kun je niet staan. Você vai pensar, e não a hora que não. Zeg tegen degene naast jou en nu ook niet. A hora que está lá, calma. Nu is het al te laat. Se botar de pular a forma, você vai pular 6 ou 7 semana passada. Als je eruit wou gaan, had je dat 6 of 7 weken geleden moeten doen. A outra roupa lá. Nu ben je veel te laat. Mas em outra palavra, botar dentro. En ik heb iets nieuws geleerd. Je bent erbij. Botar dentro. Je bent erbij. Dus aqui nós também crescer. Dus vanaf nu gaan we groeien. E tem uma situação que o roupa piarra castrova nós. En er is een situatie die ons vaak tegenhoudt. E die situação é muito bem papia. En over die situatie ga ik het hebben. É uma situação que Deus a criado nós com ele. Het is een situatie waar God ons mee heeft geschapen. É para de nos vida. Het zit in ons leven. Pero me tem uma pergunta. Maar ik heb een vraag. Antes de ganhar essa aqui, Ik zal het even zeggen. a rábia. Woede. Você vai pensar a rábia. Zeg tegen degene naast jou woede. Não. Isso é duro. Rábia. É de duas perguntas. En de tweede vraag. É tá bom maestro ou é tá bom servidor? Is het jouw meester of is het jouw dienaar? Você vai pensar. Zeg tegen degene naast jou. Rábia. É tá bom servidor Is het jouw dienaar ou é tá bom maestro? of is het jouw meester? Ora que é tá bom maestro, Wanneer het jouw meester is, é também vai ter bom caráter, leeft het in jouw karakter, é também vai ter bom atitude, het leeft in jouw houding é também vai ter bom ser. en het leeft in jouw ziel. E ora é tá bom servidor, En wanneer het jouw dienaar is, é momento é nada botin é controle do Espírito Santo de bom. op dat moment heb je de controle van de Heilige Geest in jou. Porque vai hobby profundo ao que é emoção de rábia. Ik wil vandaag heel erg diep gaan in de emotie van woede. By the way, é também especialidade. Het is mijn specialiteit. Mita tu na les de manejo de rábia. Ik geef lessen in het beheer van de woede. E aí, ora uma pergunta, Senhor, que come me se trece para o marathon? En toen ik aan de Heer vroeg, wat moet ik brengen voor marathon? Ela me sabe straight to the spirit. Toen zei hij rechtstreeks in mijn geest, E manejo de rábia. het beheersen van woede. De mais ou menos 10 tipos de rábia. Er is ongeveer 10 soorten woede. E também eu acho que tem 4 nos pega. Ik ga kijken hoe ver we kunnen komen. E a primeira rábia como é que é elaborar a ribache awe, De eerste soort woede waar ik het over wil hebben vandaag, da rábia evitar. is de Rábia evitar. te vermijden woede. Vermijden woede. In de stilte. De woede in de stilte. Rábia evitar. De woede in de stilte. Description. De omschrijving. E persona que tem rábia aqui, Degene die deze woede heeft, da pensa que rábia tá algo roupa malo. die denkt dat woede iets heel erg slechts is. E persona aqui não te gusta confrontação Deze persoon houdt niet van confrontatie e não te gusta dialogar. en houdt ook niet van om te dialogeren. Ora vou poder persona que com abai, Wanneer je hem of haar vraagt hoe gaat het, sabe bom, dan zegt hij heel goed. contar na casa, Hoe gaat het thuis? super bom.
Mas nem uma pista no começamento, Deus a criou-nos com emoção de rabia. Net zoals ik al zei, God heeft ons geschapen met een emotie woede. Pero é para servidor ou é para maestro? Maar is het jouw dienaar of is het jouw meester? Consequência de a pessoa aqui lá. Gevolg voor deze persoon. É um walking time bomb. Het is een lopende tijdbom. E ora é explotar. En wanneer hij of zij barst, É da racidade na suíç. dan doet hij pijn en schade aan zichzelf. Se você vive com ele em casa, é passa de geração para geração. Als je met zo'n iemand in huis woont, wordt dit overgedragen van generatie op generatie. E a pessoa aqui nada da perde controle completamente. Ora com o time bomb é reventar. En deze persoon raakt zijn beheersing kwijt wanneer hij uitbarst. Efésios 4, versículo 26. Efesiërs 4, vers 26. Rabia. Me interessa a palavra de Deus, no nome de Tata e de Hijo e de Espírito Santo. Amém. God in de naam van de Vader, Zoon en Heilige Geest. É pisa, rabia, mas não rasificar. Als je kwaad wordt, bega dan geen zonde. Dus por rabia, Dus je mag kwaad worden. por expressar of ora algo não tá bom. Je mag het uitdrukken wanneer het iets niet goed is. Pero aqui a situação também era difícil. Maar hier wordt het moeilijk. Mas o Bíblia dizia, Want de Bijbel laat ons zien. prometo é só no barro. Voordat de zon ondergaat. Agora que nós estamos enfrentando de zomer, Nu gaan we de zomer in. dus não tem chance que dá até setor e meio. Dus je hebt een kans dat de zon ondergaat rond 7 Pero uur. prometo é só no barro. Maar voordat de zon ondergaat, Se tá bom casar, als het jouw partner is, jouw echtgenoot, você pode dizer, esse é o pastor? zeg tegen degene naast jou, als het jouw pastor is, Chamei e pedi-lhe perdão. neem contact en vraag om vergiffenis. Perdão para a situação. Vergiffenis voor de situatie. Just não é palavra perdão. Niet alleen maar het woord vergeef me, Pastor, perdonar-me para sobrar me dá uma onbeschaf, se acabou. maar zeg bijvoorbeeld, pastor vergeef me omdat ik onbeschoft ben geweest. Me não respeitava a autoridade. Ik heb uw autoriteit niet gerespecteerd. Mas o mesmo como por azumbrele, Want net zoals je hem of haar hebt expressar a uitgehaald palavra na robesto en nele, de verkeerde woorden hebt uitgesproken, de mesma força como este vir e pedir perdão. met dezelfde kracht moet je ook komen om vergiffenis te vragen. Mas quando ora para pedir perdão, Wanneer je om vergiffenis vraagt e ama é pecar no seu nome, en je de zonde benoemt bij zijn naam, bota por Satanás, zorg je ervoor dat Satan sua cara na vergonha, op de schande wordt gezet. mas sobre porque é assim diferente. Want je wil het anders doen. Bota quis para assim Je diferente. kiest ervoor om het anders te doen. Não larga solo para arriba Bolsonaro. E não dá na diabo oportunidade. Blijf niet boos tot de volgende dag en geef de duivel geen kans. É importante para nós saber Het is belangrijk om te weten vandaag que se você se está com situação não para dentro, dat wanneer je zit met situaties binnenin je, dus é silent treatment, é trato silencioso, dus als je de stille houding aanneemt, para como rabia, wat betreft jouw woede, prometendo que você se dá tá bom de eerste die je dan schade brengt is jezelf. A we hopen de nós tem suco, nós tem sal, nós tem pressão, nós tem turbos. Tegenwoordig lijden we allemaal aan suikerziekte, aan de hoge bloeddruk en van alles. En ook zout. En ook aan zout. Toda essa aqui tá, bisa mo a rabia. Maar dit allemaal is eigenlijk woede. Guardar, esconder, para trás, ja. Woede die verborgen en verscholen zit. Vou não rabiar. Je bent niet boos. Agora eu tô para amiga de 10 anos passar. Maar wanneer je die vriendin van 10 jaar geleden tegenkomt, Vou tá travando holding. dan krijg je een andere houding. O body language tá expressando o que tu tá vivendo para dentro. Jouw lichaamstaal drukt dat uit, datgene wat je in je hebt. Não, perdonei, caba. En je zegt, nee, ik heb haar al vergeven. Pero um rei deve ser film no body language. Maar iemand zou dan jouw lichaamstaal moeten filmen. Como ovo também. Hoe jouw ogen doen. Of die vosotros dos. Of van jullie allebei. Nada custa de arriba. Ze beginnen bovenaan en ze gaan tot onderaan. Esse é um cristão. Is dat een christen? Esse é um cristão como esse passador de marathon aqui. Is dat een christen die door de marathon heen gaat?
e a outra vini é sintoma. En nu gaan we kijken naar de eigenschappen. Nós não quer vai na rabia evitar. En we zitten nog steeds bij de stille woede. É derribado vida com silêncio. Iemand leidt een leven van stilte. É da canabai. Hij loopt weg. É da crop do costa dele. Die kropt alles op. E hobby viaja uma pessoa assim na porcaria de adicção. En zo iemand komt vaak in een verslaving terecht. Mas sobra nunca ela expressar o que te sente. Want hij of zij heeft nooit geuit wat hij voelt. Maar é honra e glória de Deus. Voor de eer en glorie van God. Nós temos uma igreja. Hebben jullie een gemeente? Nós estamos benedicendo com apóstolo. Zijn jullie gezegend met een Nós apostel? estamos benedicendo com pastor. Zijn jullie gezegend met pastors? Ja, maar Bergen. trouw afspraak. Maak een afspraak. Pastor, met zit dan op tal situatie. Pastor, ik zit met dit en dit en dit in deze situatie. Met die oratie die niñez. Ik heb een woede van mezelf. Me aborto, me chi, ora me tava chiquito. Ik ben aangeraakt toen ik klein was. E toda a situação aqui tá molestando. En dit alles verveelt mij. Aquilo é situação. Reken af met de situatie. O pastor também tem a ordem de situação. En dan gaat jouw pastor in de woorden van jouw Junto situatie. com o Espírito Santo. Samen met de Heilige Deus Geest. que nos arranca e dolor. En dan trekken wij de pijn. Nos saca a sujidade. Dan halen wij de vuiligheid Mas na oportunidade como servidor e não como maestro. weg, zodat je woede als jouw dienaar kan hebben en niet als jouw meester. Não larga e predicar, aqui está diz predicar, mas Laat deze preek niet zomaar een preek zijn, para trazer a gente. maar werk eraan. Mas sobre a rábia, Want woede